wat mijn oog ziet, dat gebruik ik. Dus ik gebruik geen andere mensen om spullen naar binnen te laten smokkelen. Die haken die heb ik namelijk gemaakt van de supermarktwagentjes die daar rondrijden. Haken voor wat? Voor haken voor op de muur te komen. Ah, ja. Dat touw dat heb ik uit de gymnastiekzaal weggemoffeld. Van eraf gesneden en verstopt in mijn cel. Achter de kast. Dus dat mogen ze nu ook weten, want ze zullen zich wel afvragen waar ik ook altijd die spullen verstopt heb. Want ik ging praktisch nooit luchten, maar wel regelmatig om de tijden bij te houden. En dan ook te laten blijken dat ik dan wel ga luchten. Want als men nooit lucht en men gaat in één keer luchten, dan denk ik me, hé, wat is er aan de hand? Er is wel een speciale bewaking voor me, maar die tijden had ik zo uitgekiend dat op een gegeven moment dat er dan de wacht afgelost werd, had ik ongeveer een minuut, daar heb ik gebruik van gemaakt. Dus dan kon ik naar boven klimmen tegen de touw aan. En zo ben ik ook weer naar beneden gegaan. Aan de andere kant? Ja, aan de andere kant, ja. En ik ben dan de metrolijn overgelopen. Ik heb nog even achterom gekeken of er iemand nog aandacht had. Cirkel te zien. De persoon loopt die 21 februari 2011 in de Viseaustraat in Amsterdam vanaf de geparkeerde Volkswagen Transporter naar de auto van Hilles en schiet kennelijk. Daarna loopt de persoon weer terug naar de Volkswagenbus. Maar even later gaat hij toch weer terug naar de auto van Hilles. En dan weer terug naar de transporter om in te stappen. Het lijkt erop dat de schutter een beweging maakt die past bij het dragen of het op- en afdoen van een masker.